Goeiedag, het was deze maandag een wat wisselvallige dag. Soms zag het er echt best aardig uit, met ook de zon erbij. Maar er stond een stevige wind en er viel een aantal buien. En deze paraplu heeft het zelfs niet overleefd. Met name in die kustgebieden waaide het fors. De wind die gaat de komende uren steeds verder afnemen. Een enkele bui blijft nog wel eventjes mogelijk. Ik denk dat morgen de buienactiviteit echt onderdrukt gaat worden. Die buien trekken vanuit het zuidwesten naar het noordoosten. En morgen overdag zien we dan geleidelijk aan toch een uitloper van een hoge drukgebied. Dat voor wat rustiger weer gaat zorgen. In ieder geval blijft het dan overal droog. Woensdag misschien nog wel een enkele bui. Maar daarna droog weer en met een zuidelijke stroming steeds warmere lucht. En dat betekent ook dat de temperaturen flink zullen gaan stijgen in de tweede helft van de week. Vanavond nog wel een enkele bui, misschien ook nog wel een klap onweer. Dat is niet helemaal uitgesloten. De temperatuur is al tussen 13 en 15 graden. Boven land waait een matige wind uit het zuidwesten. Aan zee eerst nog vrij krachtig, misschien zelfs krachtig. En dan morgen overdag, een dag met wolkenvelden en zonnige perioden, vallen echt wel wat gaten in die bewolking. En dat betekent dat de zon ook te volgen zal zijn. Temperatuur ligt tussen 16 en 17 graden. En die zon die benoem ik expres, want morgen is er een gedeeltelijke zonsverduistering te zien. Rond het middaguur speelt zich dat af. Het begint om 11 uur en eindigt om 1 uur. En rond 5 over 12 is het maximum. Dan is zo'n 22% van de zonneschijf bedekt door de maan. En dan is het net alsof er een hapje uit de zon wordt genomen. Omdat we wat opklaringen verwachten tussen de wolkenvelden, denk ik dat op veel plaatsen een deel van deze gedeeltelijke zonsverduistering wel te zien is. Tussen 12 en 1 wordt het hapje steeds kleiner en om 1 uur heeft de zon weer zijn normale vorm teruggekregen. En dan de dagen erna. Ja, de temperatuur gaat steeds verder omhoog. Woensdag is een beetje een soort overgangsdag met temperaturen tussen 17 en 20 graden. Kan dan nog wel een enkel buitje vallen. Maar donderdag en ook vrijdag dan stijgt de temperatuur verder en zijn er zonnige perioden. Het blijft dan overal droog en de temperatuur varieert van zo'n 19 graden in het noorden tot zelfs 23 graden in het zuiden van het land. Ook vrijdag is nog een dag met hoge temperaturen. Dan in heel het land waarschijnlijk boven de 20 graden met in het zuiden zelfs lokaal 23 of 24 graden. Nog een fijne dag.